Twee maanden na de Snake Week was Snake wel weer eens toe aan een feestje. Zaterdag werd voor de derde maal in haar bestaan de Snaker Dweildag georganiseerd. Met de slogan Dweilen tussen de zeilen traden in de sfeervolle binnenstad diverse dweilorkesten op uit het hele land. Orkesten waren ingedeeld in twee klassen. Voor de leutklasse hadden 13 orkesten zich aangemeld en voor de wedstrijdklasse waren dat er 16. Enkele kapellen die meededen waren de Ammerblazers uit Amersfoort, de Bollekers uit Oosterwijk, de Putkapel uit Sneek en zo niet dan toch uit Den Helder. Met de 29 orkesten stond de stad van de Waterpoort bol van de mensen, maar vooral bol van de muziek. Er reden dit weekend geen treinen van en naar Sneek, maar dat was aan het aantal toeschouwers bij deze derde Sneekendweildag niet te merken. Het publiek was wel iets minder uitbundig dan tijdens de Sneekweek, maar dankzij het mooie herfstweer werd het toch nog een vrolijke aangelegenheid. De Muggenblazers uit Haarlem wonnen in de leutklasse. Winnaar van de wedstrijdklasse was de Putkapel. Natuurlijk uit Sneek.